dames en heren, van harte welkom bij een nieuwe aflevering van Venray in Bedrijf op locatie. In dit programma gaan wij een kijkje nemen achter de schermen bij één of meerdere Venrayse bedrijven. Vandaag zijn we te gast bij H2O Visio hier in Venray. Gaat u met me mee? Kun jij iets vertellen over het ontstaan van H2O Visio? Nou, H2O fysiotherapie is eigenlijk ontstaan vanuit Grubbevorst. Ik heb een praktijk in Grubbevorst met verschillende disciplines. Maar hoe kom je dan in Venray terecht? Nou, dat was omdat ik de manager hier tegenkwam van de Sprank. En dat is Alex Boeringa. En die vroeg mij of ik nog misschien een fysiotherapeut had die hier plek kon nemen. En ik vond het een vrij interessant idee dat gewoon fysiotherapie, normale fysiotherapie, gecombineerd kon worden met het watergedeelte. Maar je zit nog in Grubbevorst? Ja, we hebben daar een redelijk grote praktijk met heel veel verschillende disciplines, zoals chiropractoren, maar ook fysiotherapeuten. Dus diëtisten, psychologen, echt van alles wat je kunt bedenken zit daar. Ja, van daaruit is dat een goede basis. En dat we ook de mogelijkheid hebben om dus naar het water te gaan. En dat vond ik echt een meerwaarde. Dus dat het water gebruikt kon worden. En dat heeft zoveel voordelen voor patiënten. En ook specialisten en huisartsen die vinden dat een heel goed idee. Zelfs collega's, fysiotherapeuten die verwijzen naar ons. Om want we hebben de extra faciliteit. We hebben het dan over hydrofysiotherapie. Ja. Maar zou je mij kunnen uitleggen wat het grote verschil is tussen de reguliere fysiotherapie en hydrofysiotherapie? Nou, hydrotherapie is eigenlijk een soort aanvulling. Je moet het zo zien, er zijn mensen en die kunnen bijvoorbeeld heel slecht lopen. Maar in het water hebben ze bijvoorbeeld door de gewichtloosheid en door de opwaartse druk van het water, dat ze ineens kunnen gaan staan en ineens passen kunnen nemen. Dus eigenlijk hun belevingswereld wordt ineens heel veel groter. En het is heel geweldig om te zien als mensen ineens weer iets kunnen wat ze eigenlijk op het droog helemaal niet kunnen. En dat is hartstikke fijn. Maar ja, het is voor mensen bijvoorbeeld na een operatie zelfs. Dan moet het litteken natuurlijk wel genezen zijn, dus geen open wonden. Maar je mag wel na een operatie alweer looptraining gaan doen in het water. Maar ook voor jonge kinderen, oudere mensen, eigenlijk is het voor iedereen toegankelijk. Dus dat is hartstikke fijn. Dus maar het is meerwaarde. Er zijn ook, zoals je net zegt, ook reguliere fysiotherapeuten die hun cliënten, laat ik het zo zeggen, naar de hydrofysiotherapie hier sturen. Ja, als ondersteuning van de gewone therapie. Het brengt echt een stukje spasmeremming of juist eigenlijk een stukje ontspanning. Het is gewoon een ondersteuning, een aanvulling op de normale reguliere fysiotherapie. En zijn jullie de enige die dat hebben, de hydrofysiotherapie? Nou, hier in de omgeving is heel weinig. Dus ja. In principe is het zo dat zelfs het ziekenhuis hier heeft geen eigen zwembad. Dus die heeft die faciliteit niet. En in Venray is uniek. Esther, jij bent fysiotherapeute. Ja. Op dit moment ben je bezig met kinderfysiotherapie. Op het droge, zoals we nu maar eventjes zeggen. Ja. Kun je daar iets over vertellen? Ja, nou, kinderfysiotherapie is een therapie voor kinderen van 0 tot en met 18 jaar. Kinderen kunnen met verschillende hulpvragen bij ons terechtkomen. Je kunt erbij bijvoorbeeld denken aan problemen in de fijne motoriek. Dus kinderen die bijvoorbeeld naar school gaan en in groep 3 moeite hebben met het netjes leren schrijven. Of moeite hebben met de snelheid van het schrijven, die heel langzaam zijn. Hey Esther, en problemen in de grove motoriek, wordt dat op school bijvoorbeeld geconstateerd of met name door de ouders? Nou, ik denk ook weer in dit geval bij beide. Je kunt denken aan grofmotorische problemen die bijvoorbeeld in de gymles naar voren komen. Kinderen die moeite hebben met een bal vangen, met een bal gooien. Maar ook te denken aan kinderen die moeite hebben met klimmen en klauteren of het lopen over een evenwichtsbalk. Dus dan kijk je met name naar het stukje evenwicht en het stukje balans. Maar ook thuis, hè, als kinderen bijvoorbeeld moeite hebben met het leren fietsen. Het is een heel complexe vaardigheid. En daar kan heel veel in misgaan, ook heel veel goed gaan.
Maar als kinderen moeite hebben van hoe pakken we dit aan of vallen heel vaak, krijgen ze angst en gaan ze daardoor niet fietsen. Dus kunnen wij een stukje begeleiding geven in het hoe toch op een veilige manier en op een correcte manier leren bijvoorbeeld te gaan fietsen. Zodat ze vrijer zijn in hun omgeving. Ze kunnen dan naar school fietsen, ze kunnen met vriendjes afspreken waar ze mee gaan fietsen. Ze kunnen opa en oma fietsen. Dus het is ook heel erg belangrijk in principe voor het sociale aspect. Absoluut, ja. Wanneer vind jij dat reguliere therapie aangepast moet worden en wanneer vind je dat hydrotherapie bij kindjes gebruikt moet gaan worden? Nou, reguliere therapie is met name van toepassing bij klachten die kinderen soms kunnen hebben, wat ook volwassenen hebben, zoals rugklachten, knieklachten. Daarin benaderen we ze met name via de volwassen manier, maar pakken we wel spelelementen erin terug, zodat het voor een kind ook leuk en aantrekkelijk is om te komen oefenen bij ons. Hydrotherapie passen we met name toe bij kinderen waarbij je kan denken aan die spasticiteit hebben, die sowieso al moeite hebben met het bewegen buiten het zwemmen, die vaak wat relaxatie en ontspanning kunnen vinden in het zwembad. Kinderen met een spierziekte die ook maar op een bepaalde manier mogen trainen, waardoor ze heel blessuregevoelig zijn. En ja, dat is in het water ook veel minder duidelijk. Komt dat naar voren, kunnen ze wat ontspannender oefenen en wat minder kans op blessures ontwikkelen. Je kunt ook denken aan kinderen die moeite hebben met school. Gewoon met de school zwemmen of gewoon met de zwemles die achterblijven. Oh, die kunnen hier als het ware een soort bijscholing krijgen in het water? Klopt, inderdaad. Als ze niet mee kunnen in de les en een leerkracht die vaak een grote groep onder zijn hoede die niet specifiek op elk kind helemaal in kan zoomen, kunnen wij een stukje ondersteuning bieden zodat een kind dat we het probleem aanpakken, dat individueel behandelen met het kind in het water, dus waar de hulpvraag ook ligt. En wellicht met een aantal keer therapie heeft het wel onder de knie en kunnen het weer meedoen in de reguliere... Precies, dat ze gewoon met de reguliere schoolzwemlessen zeg maar meedoen. Ja. En dat ze daarbuiten nog in de hydrotherapie een soort bijscholing krijgen. Ja, precies. Oké, op die manier. Ja. En zijn er veel kindjes die daar gebruik van maken? Nou, ik denk dat er nog veel onbekendheid heerst. Er wordt hier in de omgeving wellicht nog niet, op dit moment nog niet zoveel gebruik van gemaakt. Maar het is wel iets wat in opkomst is. En ik denk dat dat ook geldt voor de kinderfysiotherapie. Dat heel veel ouders en leerkrachten vaak ook niet weten welke indicaties er allemaal bestaan waar we hun mee kunnen helpen. En ik denk zodra die bekendheid er meer is, zal er ook steeds meer animo zijn voor kinderfysiotherapie. En zit er een minimum leeftijd aan de hydrotherapie? Nou goed, ze moeten in ieder geval wel... Moeten ze zelf kunnen zwemmen? Of? Nee, dat kan ook onder begeleiding, want wij gaan zelf ook het water in. Dus in principe hoeven ze niet zelf te kunnen zwemmen. Nee. En de ouders mogen er in het begin wel bij zijn voor de Absoluut. rust? Ja, en ook als zij zelf met het kind willen gaan oefenen, als wij er niet bij zijn, en het kan, het is niet gevaarlijk, dan is het wel belangrijk dat ze ook meekijken wat wij doen, zodat ze er ook dan op die manier ook zelf toe kunnen gaan passen. Jullie geven de aanwijzingen en de ouders kunnen eventueel zelf ook nog de aanwijzingen toepassen? Ja, in de vrije tijd. Ja, nou, dankjewel. Ja. Mirjam, wij staan hier bij het zwembad. Ik zag daar net ook een waterrolstoel. Kan jij mij iets vertellen over minder valide mensen die hier ook terecht kunnen? Ja, ook mensen die minder goed ter been zijn, kunnen hier ook hydrotherapie krijgen. Dat wil zeggen dat dus niet alleen mensen die dus per voet toegankelijk zijn in het zwembad, maar ook mensen die rolstoelafhankelijk zijn, kunnen hier overstappen naar de waterrolstoel in de kleedruimte die u net gezien heeft. En komen dan met de waterrolstoel naar het bad. Het bad is, zoals u kunt zien, schuin aflopend. Dat wil dus zeggen dat we met de waterrolstoel en al met de mensen het bad in kunnen en de therapie kunnen starten in het bad. Oké, op die manier. Ja. Hey, en hydrofysiotherapie en reguliere fysiotherapie. Kun je mij het verschil even heel goed uitleggen? Ja, in principe doen we hetzelfde. Zowel bij de gewone reguliere fysiotherapie als bij de hydrotherapie maken we gebruik van oefentherapie. Dat wil zeggen dat we gebruik maken van oefeningen om bepaalde doelen te bereiken. Denk daarbij het verhogen van kracht, het verhogen van conditie, het oefenen van het evenwicht, de balans, coördinatie. Dat doen we dus zowel bij de gewone fysiotherapie als bij de hydrotherapie. Het verschil zit hem dus echter uiteraard in dat we bij hydrotherapie gebruik maken van de gewichtloosheid van het water. Dat wil dus zeggen dat mensen die dus minder belastbaar zijn, problemen hebben met gewrichten bijvoorbeeld, toch kunnen oefenen waar ze dat wellicht op het droge niet zouden kunnen. Omdat dat voor de gewrichten
te belastend zou zijn. En praten we dan bijvoorbeeld ook over reumatische aandoeningen? Ja, met name onder andere over reumatische aandoeningen. Waarbij dus mensen heel veel klachten hebben aan de gewrichten. Waarbij dus bijvoorbeeld lopen een probleem is. Zij kunnen toch in het water de oefeningen doen. Omdat de druk op de gewrichten daar vele malen minder is. En zo op die manier toch de spieren getraind kunnen worden. Zonder dat mensen veel klachten hebben aan de gewrichten. Maar het kan ook een combinatie zijn tussen de reguliere en de hydrofysiotherapie die die cliënt op dat moment kan krijgen? Ja, uiteraard. Dat kan zeker een combinatie zijn. Sterker nog, u zult dadelijk zien, de man die ik zo dadelijk ga behandelen in het bad, die krijgt zowel reguliere fysiotherapie als hydrotherapie in het water. Zodat dus op meerdere fronten meerdere doelen bereikt kunnen worden. De doelen die hij op het droge heeft, die dus wel bereikbaar zijn voor het droge, die doet de heer gewoon in de reguliere oefenzaal met reguliere oefenapparatuur. En daarbuiten vul je het eigenlijk aan met een stukje hydrotherapie. Ja, daar waar de doelen nog niet gehaald kunnen worden op het droge, omdat of de gewrichten nog niet belastbaar genoeg zijn of de conditie nog niet toelaatbaar is, gaan we het bad in en gaan we daar proberen de doelen te behalen. We hebben vandaag gezien, fysiotherapie wordt niet alleen op het droge toegepast, maar ook in het water hier bij H2O Fysio in de Sprank. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot de volgende keer.